Dag dames en heren, welkom weer bij een nieuwe serie filmpjes over het verhaal van Narcissus en Echo. Super mooi verhaal, maar het begint even met een inleidingje. Namelijk, er was een ziener en die heette Teiresias, die kon natuurlijk de toekomst voorspellen. En toen kwam een nimf naar hem toe en die heette Liriope en die vroeg gaat mijn zoon Narcissus lang leven? Narcissus was de zoon van Liriope. Het cryptische antwoord van Teiresias was: ja, zolang hij zichzelf niet kent. Zolang hij niet zichzelf kent. Nou goed, laat het even op je inwerken. Maar het heeft natuurlijk met het narcisme, een narcistisch complex te maken, waar dat dan naar genoemd is. We gaan het verhaal lezen. Laten we zien hoe de inleiding is eigenlijk. Deze woorden worden bevestigd door dit verhaal. Namque terat quinos unum cefisius annum adiderat poterat corpuer juvenesque videri. Namque is gewoon nam, is gewoon want. Cefisius, dus de zoon van Cefisus, en dat is Narcissus, want dat was zijn vader, Cefisus. Want Cefisus had, plus perfectum, had ter driemaal unum annum, één jaar, dat is een accusatief, is leidend voorwerp, toegevoegd adre, ad quinos, aan quinos is, we zeggen, steeds vijf. Dus elke keer aan vijf jaren had hij er eentje toegevoegd. Dat had hij drie keer gedaan, dus drie keer vijf plus drie keer eentje, wil zeggen dat hij 18 jaar was. Als ik me niet helemaal verkeerd reken natuurlijk. Poterat papur, juvenisque videring. Hij kon, poterat is imperfecte natuurlijk, een jongeman videri lijken. Hè. Videri is een passief van videri die niet gezien worden, maar lijken. Wat betekent dat eigenlijk? Hè? Dus hij werd steeds groter en hij zag er niet meer uit als echt een heel klein kind, als het ware, maar echt dat meer als een beetje een tussengevalletje, wel een jonge man of een man, maar ook nog wel erg jong. Dan hier ellips opgeschreven, omdat we daar natuurlijk anno's bij moeten denken. Het is steeds vijf jaren. Het is een enjambement, want de zin loopt door. Het is een alliteratie, poterat, puer. En het is een poëtische formulering, want je zegt gewoon 18 jaar, maar je zegt er zijn drie keer één jaar bij vijf opgeteld, nou, enzovoort. Een beetje rare formulering, dat doet hij natuurlijk expres om een beetje interessant te doen. Moet even het metrum even goed luisteren. Adiderat, poterat, papuer, juvenisque, videri. Allemaal lang, kort, kort, lang, kort, kort. Allemaal dactyli. Waarom? Het, moet ik weer een beetje iets gokken. Misschien wil hij daar wat beetje frisse jeugdigheid met wat energiekere woorden, et cetera, ingooien. Maar dat is een beetje vergezocht wellicht. Goed, hij was dus jong en was ook aantrekkelijk, want multilum juvenis multi cupiere puella. Je merkt dat ik hier de i inslik. Dat is een elisie, multilum. Zo spreek je dat uit. Dit zinnetje betekent vele juvenis. Dat hoort bij elkaar. Had ik even een dingetje moeten. Tadaan, ik heb meteen vier dingetjes gezet. Vele jonge mannen. Hem, uilum. Multi puelle, vele meisjes, cupiere, verkorte vorm van cupierunt, perfect, daar heb ik zo meer van cooperen, verlangen. Dus vele jonge mannen en vele meisjes verlangden naar hem. Ja, dus het is een beetje gek, want hier is dus een ellips van dat cupiere, dat moet je hierbij denken, en hier is een ellips van dat illum, dat moet je hierbij denken. Dus vele jonge mannen verlangden naar hem, vele meisjes verlangden naar hem, want wel allerlei jongens en meisjes waren verliefd op hem. Laten we zeggen, homoseksualiteit was in het oude Griekenland eigenlijk misschien zelfs nog wel normaler dan het tegenwoordig is. Het was echt zeker verliefde voor jongere mannen, ook door oudere mannen, was iets heel erg normaals. Dat was dus super aantrekkelijk. Deze zinnen worden natuurlijk ook nog gekarakteriseerd door twee andere stijlfiguren, namelijk het asyndeton met die komma. Je zou er geen verbindingswoordje tussen en een anafoor, multi herhaling daarvan. Het is een beetje een andere vorm, maar het is toch eigenlijk hetzelfde woord. Om nadruk te leggen dat hij dus super aantrekkelijk was. Sed, fuit in tenera tam dura superbia forma,
Nullilumjuvenes nullae tetigere puellae. Nou, dat zie je meteen dat dat dezelfde soort zin is, kom ik zo op terug. Maar, tussen haakjes, er was in die tenera forma, dit hebben allebei een lange a. Zet voert in tenera tam dura superbia forma. Dat is ablatief, dus in ja, tengere. Tener is iets als tenger en mooi en slank en dat, rank, dat soort termen moet je aan denken. En die vorm, zoals zijn uiterlijk, zijn gestalte, zijn lichaam, was dus een zo'n harde trots of arrogantie. Ja, dat is natuurlijk een enorme antithese, maar hoe kan je er zo schattig en lief en tenger en rank uitzien en dan toch zo trots en arrogant zijn? Dus een beetje paradoxaal misschien zelfs. Maar in ieder geval een antithese. Dit is uiteraard commentaar van Ovidius zelf, de vertellers. Commentaar op wat hij daarvan vindt. Dura, het is heel duidelijk een oordelend woord. Goed, wat is dan de arrogantie? Nou, geen enkele jonge mannen, nul jonge mannen en nul of geen meisjes. Die tetigere ilum. Tetigere is dan verkort een vorm van tetigerun, de perfecte en verbs meervoud van tangere, betekent letterlijk aanraken. Dus die raakten hem aan. Nou, dat is niet letterlijk bedoeld, eigenlijk een beetje metaforisch, zou ik ook even bijzetten. Tada. Die raakten hem geestelijk aan, oftewel hij werd niet terugverliefd op in ieder geval minstens één van hun. Nou, dezelfde stijlmiddelen als je die hier zag, gelden natuurlijk ook hier, want het is exact hetzelfde opbouw. Dat is dus een parallelisme. Maar het is ook een antithese, maar dan niet binnen per se dit vers, maar dit vers is een hele antithese met dit vers 355 tegenover 353 uiteraard. Goed, en dat is dus blijkbaar wat Ovidius hier karakteriseert als trots of arrogantie. Dat je dus, dat iedereen verliefd op jou is, maar dat jij niemand anders interessant vindt. Nou, dat denk ik van, joh, hè, is dat nou wel zo? Het kan ook zijn dat hij gewoon niemand, letterlijk niemand interessant vond. Maar dat wordt hier gekarakteriseerd als superbia. Goed, nog drie versen daarachteraan. Aspicit hunc trepidos agitantem terretia cervos vocalis nymphae, quae nec reticere loquenti, nec prior ipsa loqui didicit. Resonabilis echo. Goed, dat was een situatiebeschrijving. En nu krijgen we meer inzoomen op de gebeurtenis. Dus een beetje vertraging van het verteltempo, noem je dat. Van Latijnse volgorde gezegd is het wel interessant, want dan krijg je begin met het werkwoord. Ziet hem, dus deze Narcissus, dus iemand, die is nog niet genoemd, wie dat dit onderwerp nog niet genoemd, die ziet hem. Agitantem en PPA, agere of agitare, sorry, is opjagen. Dus opjagend is een accusatief, is net als hunk, dus dat is degene die dat doet. Dat doet Narcissus dus zelf. Hè. Terwijl hij opjaagt, de trepidos cervos, dat is een enorm groot hyperbaton, de trillende of angstige of bibberende herten in retia. Rete is een net, retia is dan de meervoud daarvan, netten. Hier niet nominatief is natuurlijk, want het staat achterin, maar dat is dus niet in met de ablatief, dat zou retibus zijn, maar in met de accusatief, dat wil zeggen richting het net, hè? Dus naar het net, naar de netten. Dus dat goed op die naamval. Dus bekijkt hem terwijl hij de angstige herten opjaagt naar de netten. Nou, wie dan? Dan komt het onderwerp vocalis nymphae. En letterlijk. Een vocale nymf. En wat is nou een vocale? Nou, een nymf. Nou, nymf snap je wel, dat is zo'n bosgodin. Of een watergodin. In ieder geval een heel klein godinnetje, een natuurgodin als het ware. Een vocaal wil zeggen dat ze natuurlijk veel praat. Dus een beetje babbelend zou je kunnen zeggen. En dat is natuurlijk niet voor niks achteraan gezet. Om een beetje spanning op te bouwen. Van wie ziet hem dan eigenlijk terwijl hij aan het jagen is, uiteraard. Dus het enjambement, dat doet echt iets hier zo. Dat maakt een beetje spanning. Maar die nymf die wordt even geïntroduceerd. Wie is dat dan? Of hoezo is ze vocalis? Nou, dat lezen we hier zo. Quae nec reticere loquenti, nec prior ipsa loqui didicit. Die. Nog. Didicit heeft geleerd. Dit is een perfectum van discere, leren. Nog heeft geleerd.
te retikeren. En dat is hetzelfde als takeren, dat betekent zwijgen. Hier met een dativus erbij, loquenti, dat is een PPA van loqui, dat staat dus hier, dit woordje, dat betekent spreken, maar dan in PPA, dus spreekkund. Hier zelfstandig gebruikt in de dativus, dat is zwijgen tegen een pratende. Tegen iemand die spreekt, of bij iemand die spreekt. Dus die nog heeft geleerd te zwijgen bij iemand die spreekt, nog, hij heeft geleerd, nog een keertje erbij voor de duidelijkheid, heeft geleerd om zelf, ipsa, prior, eerder of eerst of als eerste te loqui te spreken. Dit is een infinitief, want het is passief. Er was één nimf, die kennen we natuurlijk wel, hè, dus, dat is logisch. Dus, die kan niet de mond houden als iemand anders aan het praten is, maar die kan ook niet zelf beginnen met praten. Dat is natuurlijk de resonabilis echo, de weergalmende echo. Re, sonare. Sonare is galmen of geluid maken en re is terug. Nou, dat is ook weer expres achteraan, net zoals ik hier net al zei, dat vocalis nymphae achteraan staat om de spanning op te wekken. Het wordt dan opgebouwd met een soort uitleg, ja, dat zijn de kenmerken van haar. En dan denkt het publiek al van, oh ja, dan denken wij al van, oh, dat is iets, dat soort, klinkt als een echo. Oh, dat is natuurlijk die nymf die echo heet. En dat was zij, en dat is expres achteraan. En tegelijkertijd zijn deze twee woorden, hè, resonabilis, dat is eigenlijk een beetje hetzelfde als vocalis. En echo, dat is de nymfe. Grieks woord overigens met een Upsilon en een phi en een eta, eigenlijk een nymfe, zo moet je het ook uitspreken. Dus dat is zelf een soort echo van vocalis nymfe. Dat hebben we deze parallel opgebouwd, een beetje parallelisme. Daarin is het natuurlijk expres gedaan en is een hele mooie poëtische vondst, moet ik zeggen. Uiteraard het enge moment, want het loopt echt wel door. Het zijn twee dingen die dan aan elkaar vastzitten. Ik heb er een litotest bij geschreven, dus wat dat betekent een ontkenning waarmee je het tegendeel versterkt. Ze heeft niet geleerd om te zwijgen. En ze heeft, als iemand spreekt, is ook niet geleerd om zelf te spreken. Dus kan je ook normaal zeggen, zonder ontkenning, kan ik zeggen, ze praat altijd als iemand anders praat. En ze, weet ik veel, bijvoorbeeld, ze wacht altijd totdat iemand anders praat, en dan gaat hij daarna pas praten. Maar je zegt zeggen met ontkenningen, dan kan je een litho-test noemen. En repetitio uiteraard van dat loquenti, loqui, andere vorm, maar hetzelfde woord. En als laatste, dames en heren, het metrum nogmaals een keertje bekijken. Nec prior ipsa loqui didicit resonabilis echo. Weer allemaal dactyli, lang, kort, kort, lang, kort, kort, enzovoort. Behalve natuurlijk het laatste versje, of versgoed, echo, twee lange. Een beetje om het kabbelende gebabbel van echo misschien te illustreren door ook klank. Goed, over deze echo wordt dan in het volgende gedeelte, wat trouwens een ouder filmpje is wat ik eerder heb gemaakt, wordt er over verteld wie die echo nog was. Dat ze niet alleen maar een stem, een klank was die weergalmd in de berg, maar dat ze daadwerkelijk een nymf was. En waarom ze zo was als ze was. Waarom ze niet zelf kon praten, maar juist altijd herhaalde wat iemand anders zei. Dat was een straf van Juno, maar dat komt allemaal in het verhaal aan bod. Dus ik zou zeggen, kijk daar rustig leuk naar, zelf naar. En ik zou zeggen, veel plezier ermee. Dag, dag.